Zo, een metamorfose van een achtertuin. We hebben een heel smal pijpenlaadje in een woonwijk. Waar iemand woont die heel graag aan de slag wil met groenten en kruiden in eigen tuin. Niet zozeer een siertuin, maar echt een lekkere leefplek. Na een kort experiment met karton en plastic om de enorme mat met zevenblad te bestrijden, hebben we besloten om toch de hele tuin af te laten graven en vervangen. 12 kuub onkruid eruit en 12 kuub aarde erin. Nou, daarna is er een structuur ingekomen met een flinke slinger, zodat de tuin ietsje breder gaat lijken en een veel natuurlijker organischer uiterlijk krijgt. Met in het midden een moestuintje en bij huis een terrasje van eigenlijk allemaal hergebruikte stenen die her en der in de tuin al lagen. Die we hebben aangevuld met een klein klinkertje van Marktplaats. Het lijkt wel kunst. Het is echt een wild verband en het kleine steentje wordt een thema in de tuin. Dus tussen alle hergebruikte 40-60 grindtegels hebben we dat klinkertje gelegd. Soms hebben we de ruimte overlatend, zodat er ook in het pad en zelfs in het terras kruiden en bloemen kunnen groeien. Dus we zijn nou van deze situatie naar een mooie slinger. En meteen een volgeplant moestuintje. Maar dat is nog niet alles. Want er moest nog een hek in. En er moeten nog wat meerjarige planten in. Dus we hebben een pergola gebouwd met draden ertussen. Waarlangs frambozen, bessen, wijnbessen en bramen kunnen. Doornloze bramen in dit geval. Een flink hek. Goed laag, zodat er geen katten in de tuin kunnen. Want zo'n mooie zandbak is een perfecte kattenbak. Nou, als laatste hebben we nog een kruidencirkel aangelegd. Vlak bij de keuken, zodat je zo uit de keuken je kruiden kan knippen voor het eten. Uitlopend in een soort vijvertje, zodat je makkelijk met je gieter de tuin kan beregenen. Nou, water is natuurlijk steeds belangrijker aan het worden, dus nog een grote nieuwe regenton van 300 liter. En dan is de tuin eigenlijk klaar. Water, grove elementen, eenjarige, de rest wordt nu bijgeplant. En dan zijn we van een gek kaal laadje tot een weelderige, eetbare achtertuin gekomen.